Hi, so today we are celebrating Human Rights Day. To me, human rights means that we have the right to basic needs, education, healthcare, and just live in freedom and unity and in love and peace with one another. But let's hear from others what they think human rights stand for. Hallo, ek is Wilfred Potberg. Mensenrechtendag is van mij, maar voor ons voorvaders zover het ik een recht. Ek is Samueline Polton. Mensenrechtendag vir my beteken dat elkeen reg oor die land het die reg om byvoorbeeld te lewe, jy het die reg om kos en water te hê. Maak nie saak waar jy is en waar jy jouself reg oor die land bevind nie. Soos byvoorbeeld, elkeen het die reg om te voel hoe jy voel as 'n mens. Elkeen het die reg om 'n opinie te hê, ook wat ook al dit is in die wêreld. Daar's vele goed wat 'n mens kan sê en elkeen het maar jou eie opinie oor wat Mensenregte Dag is en wat mensenregte beteken vir jou as persoon. Maar dit is net een van die hoogtepunte wat miskien vir my uitstaan. Have a human right to be alive, but not just to live, not just to be alive biologically, but also to live in a way that we have freedom and that we have our basic needs met, and that we can live in peace in a way that we are secure. And I think a lot of human rights just revolve around that one word, freedom. Mijn naam is Yazan Okumar, ik ben bij Ome Bakkerij van Visserij. Mensenrechten Dag is voor mij mijn rechten, wat voor mij betekent is wat voor mij recht staan. Dat je daar zo weet of iets voor mij als een recht gesteld, maar dat kan niet voor mij uitgevoerd worden. To me, human rights is the ability of each person to live freely and to be able to thrive and be who they want to be, where they want to be, and not have any limitations placed on. So what does Human Rights Day mean to you? And how do you celebrate it? Let us know.